Mooie overwinning. Wel een mooie overwinning. En ook deze wedstrijd hebben wij weer gepresteerd zelf tijdens de competitie laatste wedstrijd. Controle aan het game, controle aan de defense, dat maakt wel die winst wel mooi. Waar ben je niet tevreden over? Ik ben niet tevreden dat wij toch weer tussen 5 à 8 punten hebben wij makkelijk laten gaan. En dat is iets wat ik niet heb in de play-offs. Moeten wij gewoon gefocust elke wedstrijd en geen enkele moment in de daling te gaan bij de concentratie. Je bent deze wedstrijd met een vrij kleine rotatie blijven spelen en niet je hele bank ingegaan. Precies, en dat is iets wat zit je te denken als coach. Hoe ga ik nou eerst de wedstrijd doen, opening van de halve finale play-offs. Nou, jij wil voor gewoon zekerheid gaan. Daarom was dit keer een kleinere rotatie. Maar ik denk ook dat in die kleine rotatie hebben wij wel wat meerdere spelers op het veld dan sommige wedstrijden. Volgende wedstrijd, aanstaande zaterdag. Wat ga je doen om die meiden scherp te houden? Ja, ik denk dat de meiden scherp te houden is alleen maar aanwijzen bij de video waar liggen bepaalde dalingen. En ik denk dat meiden zijn al ingegaan in deze play-offs heel erg scherp en met heel veel zin. Dat is wat ik kan aanspreken.